Er is weer een nieuwe bieding binnengekomen. En? Er is nog meer geboden. Ja, ik zweer het. Nou, hoeveel? In mijn vorige video heb je kunnen zien dat ik samen met een designer een eigen digitaal kunstwerk heb gemaakt. Dus laten we beginnen. Dit was het eindresultaat van het kunstwerk en die hebben we vervolgens geüpload op een website waar NFT's worden aangeboden. En wat er toen gebeurde, had ik nooit, maar dan ook nooit verwacht. Jongens, er is $9.500 geboden. Wacht, wat? Maar eerst wil ik even wat zeggen, want we zijn nu precies een jaar verder met dit kanaal en we hebben inmiddels bijna 50.000 abonnees bereikt. En ik wil jullie daar echt ongelooflijk voor bedanken. We hebben dit allemaal samen gedaan. We hebben het afgelopen jaar super vette dingen mogen doen. Zo heb ik onder andere eten mogen bezorgen in Italië. Hebben we een eigen restaurant opgericht met diepvriespizza's. Ben ik op reis gegaan naar Milaan van mijn maandelijkse YouTube inkomsten. En hebben we van €0 €1000 gemaakt. Ik ben blij. Eindelijk! En ik ben jullie daar echt super dankbaar voor. En zoals je misschien hebt vernomen, de laatste tijd gaan de video's erg vaak over financiën en ondernemen. En wijken we misschien een beetje af waarvoor jij bent geabonneerd. Zodra corona voorbij is, ga ik echt de gekke content voor jullie maken. En ga ik proberen YouTube fulltime te doen. En dankzij deze video ben ik weer een stapje dichterbij. Ja, want in mijn vorige video heb ik dat digitale kunstwerk gedeeld op een website samen met Mart. Het linkje naar Rarible.com staat in de beschrijving. Ja, en eigenlijk deden we dit een soort van voor de grap. En een paar uur nadat die video was geüpload, kregen we al biedingen binnen. Het begon met een bod van ongeveer $100 door Dave en daarna werd er gelijk door Boris $128 geboden. Nou, een paar uur later bood Mella 0,13 Ethereum en dat staat ongeveer gelijk aan €220. Een gebruiker genaamd Anne bood daar iets boven, maar Melle liet zich niet kennen en bood daar weer bovenop. Toen Anne weer, toen Melle meer en toen ineens ging iemand anders genaamd Ivo zich ermee bemoeien en bood 0,25 Ethereum. Oftewel €421. Anne ging er overheen met een bod van ongeveer €438. En toen kwam een gebruiker genaamd Godlike. En die bood 0,4 Ethereum. En omgerekend is dat ongeveer €700. Nou, Anne bood nog een keer een halve Ethereum. En toen bood Godlike 0,8 Ethereum. Daarna kwam een andere jongen genaamd Luc. En Luc, die had de ballen om 1 Ethereum te bieden. En dat staat ongeveer gelijk aan €1800. Ja, toen liep het een beetje uit de hand en... Ik moet het thuis even uitleggen. Het moment dat de volgende bieding binnenkwam was ik aan het werk met twee goede vrienden van mij, Rens en Pieter. Zoals jullie weten werk ik naast YouTube ook nog als freelance editor. En per toeval keek ik op de website waar ik het digitaal kunstwerk op had gezet. En zag ik het volgende bod binnenkomen. Er is weer een nieuwe bieding binnengekomen. En? $3200. Nee. Ja. Nee. Ja. Nee, dit gaat Ja, nee, ik nee, zweer. niet. Iemand heeft net 1,75 Ethereum geboden. Nee. Kijk, Gast. Ja, jongen. Ik vind het echt niet normaal. Holy Ik shit. ook. Holy shit, gast. Heel kippenvel. Ik weet niet waarom, het is maar geld, maar... Holy shit, man. Gast, wat veel, jongen. Ja, ik had afgesproken met Mart en met mezelf dat de listing ongeveer een week lang bleef staan. Vervolgens gingen we gewoon verder werken, want we hadden superveel werk te doen. En ineens gebeurde dit. Er is nog meer geboden. Ja, ik zweer het. Hoeveel dan? Nou, hoeveel? $5500. Nee, toch? Ja. Ja, klopt wel, ja. Is dat echt? Ja. $5500 nu. Vast. Niet normaal. Holy shit. Dat is fucking veel geld, hè? Dat is insane veel geld. Dat is wel mijn kunstwerk, dat is wel. Maar €5500 had ik er niet voor gegeven. Nee, maar wie is Maar dat dan? het is wel heel mooi. Wat voor guy is het dan? Want dan moet je toch ontzettend veel geld hebben als je dat even aan een Ja, dat zijn mensen die vroeger heel veel hebben verdiend met bitcoins en zo. Geef het nu allemaal weer uit. Laat het maar aan jou uitgeven, inderdaad. Dit is gewoon de helft van $10.000. Dat heb je goed berekend, ja. Tot het Ethereum straks in één keer naar beneden knalt. Ja. Yo, maar inderdaad. Heb je gezien dat er $5500 is geboden? $5500. Ja, dat heb ik net gezien.
tering, what the fuck, jongen. Holy shit, Wat gast. is dit, jongen? Niet doen. Oh, oké. Verder werken. Meer geld verdienen. Nou, toen gingen er weer een paar dagen voorbij en er werd eigenlijk helemaal niet meer geboden. Wat ik prima vond, want het was, nou ja, dit is al heel veel geld. En toen, de dag voordat ik de biedingen ging sluiten, was ik aan het voetballen met vrienden en gebeurde het volgende. Jongens, er is $9.500 geboden. Wat? Ja, ik zweer het. En een dag later heb ik dat bod geaccepteerd. Oké, het is nu zondagochtend, 11:59. Dat betekent dat de auction bijna sluit. Ik ga hem bijna sluiten. Het is bijna 12 uur, nog 5 seconden, 3 seconden, 2 seconden, 1 seconde. Ik ga het bod accepteren. Daar gaan we. 4,5 Ethereum. Dat staat ongeveer op dit moment gelijk aan $10.000. En dat is echt een super hoog bedrag. Ik heb contact gezocht met de man die het kunstwerk heeft gekocht. En het mooie aan dit verhaal is dat deze kijker internationaal is. Het is een man uit Rusland en hij kijkt mijn video sinds de cryptocurrency miner video. Hij zit al vele jaren in de crypto scene en woont momenteel op Cyprus. En hij heeft gezegd dat hij de NFT heeft gekocht om mijn kanaal te supporten. En om mij wat extra geld te geven zodat ik dit fulltime kan doen en nog betere content kan maken. En hij zei er ook nog bij dat hij het artwork van Mart super vet vond en het een mooie herinnering is voor als Bitcoin de $100.000 raakt. Mart en ik hebben van tevoren afgesproken en het lijkt me heel reëel dat we allebei de helft kregen van wat er werd geboden. Iedereen die heeft geboden, mocht je kijken, dankjewel voor in ieder geval de support. Dankjewel dat jullie het willen mogelijk maken dat ik dit fulltime ga doen. Het doet me heel goed. Ik vind het heel bijzonder dat we dit hebben gedaan. Wauw, dankjewel. We gaan ons best doen. Stay safe. En tot de volgende keer. Dankjewel.